In september krijgt de gemeente Achtkarspelen de vraag van het COA die het alle andere gemeenten in Nederland krijgen. Hij je een plak voor een AZC? Het is een gevoelige politieke kwestie. Voor crisisopvang wie er kwartlien wolromte in Gerkes-Kleester, maar over een permanent AZC is het college helder. Ook al is de PvdA-wethouder het er net mee eens. Wij hebben besloten en juist de rieën injachten dat er geen AZC in Achtkarspelen komt. Van de morgen aan de keukentafel had de fractievoorzitter van de PvdA ook een helder standpunt. Wij zullen verschrikkelijk inzetten op een passend AZC in Achtkarspelen. Omdat de Partij van de Arbeid een partij is. Dit staat voor solidariteit. En de solidariteit gaat over de gemeentegrenzen van Achtkarspelen heen wat de Partij van de Arbeid betreft. Nevens het college van BMW is Achtkarspelen net geschikt, omdat het COA een vissen te grut AZC wil. Het COA vervregen us maximaal 600 mensen. We hebben naaivregen minimaal 400 en dat wil je een punt dat we zeggen, is dat nog wel de schaal die Achtkarspelen dragen kan? Dat is de voornaamste overweging geweest in het college. Qua schaal zoek ik mogelijkheden voor 400. Maar het is net alleen een schaal, het is ik aard. Er zijn sommige situaties waarbij wat een grotere schaal ik passend is. Want als men nou gezin had, het traditioneel gezin man-vrouw ben, daar binnen wat meer mogelijkheden dan wanneer men ontheemde jongeren had. Uiteindelijk besluit de RIE over een AZC. De Partij van de Arbeid zal beziekje daarbin mijstanders te vinden.